Oké, daar zijn we weer met een nieuwe vlog van de Grandies, Marinis en Merlies. En ja, zoals jullie de afgelopen week hebben gezien in de belichte teelt, hadden we 2 weken geleden nog geen kleur. Vorige week hadden we een beetje kleur. En deze week hebben we de eerste oogst in de market. En ja, mooi verschil om te zien tussen de Merlies, de Marinis en last but not least de Grandies. Dus we zijn weer up and running met alle market en klantbezoeken en alles wat erbij hoort. Maar nu eerst even naar het gewas. Oké, als eerste gewas deze week de Marinis in de onbelichte kas. En ja, wat we zien is afgelopen vrijdag is deze op de mat gegaan. Dus de worteltjes die gaan er langzaam maar zeker nu de mat in. We hebben daarom ook absoluut de hele week nog geen water gegeven om die plant maar te laten zoeken. Het wordt wel langzamerhand tijd, want je ziet dat de kop best wel een beetje donker aan het worden is. Nou, de tweede in het rijtje is de Merlies. En ja, hier zie je ook echt die donkere kop. Je ziet hier ook weer meer tekening van de Pepino-besmetting. En ja, we hebben echt een beetje daglicht nodig om dat hij daar weer bovenop komt. Als derde in de onbelichte teelt de Grandies. En ja, wat we hier zien is dat de Grandies eigenlijk de sterkste groeier is van de 3. En ja, qua trosontwikkeling ontlopen ze elkaar op het moment niet zoveel. Dus overal bloeit ongeveer de derde tros nu. Dus dat gaat zoals het hoort. Wat nog een klein highlightje is deze week, is dat ja, door het zachte weer en doordat we toch die plant actief willen houden, hebben we eigenlijk ons tweede scherm, waar we toch in geïnvesteerd hebben, wederom niet gebruikt. Hallo Arco. Nou, goedemorgen John. Goedemorgen. Nou, zoals jullie weten doe ik natuurlijk het werk hier niet alleen in het Experience Center. En ja, toevallig loop ik nou Arco tegen het lijf. En kun jij een klein beetje uitleggen waar je mee bezig gaat op het moment? Dat wil ik graag doen. Mijn naam is Arco van der Hout. Ik werk voor de Marketing Development afdeling van de Ruitenzaden. Wat wij doen is rassen testen in de praktijk. Daar de data van verzamelen en als die rassen het goed doen, dan kunnen we hem zeg maar het jaar erop introduceren. We hebben nu ook een nieuw ras, 1032, de naam is Middle East. Die hebben we op verschillende plaatsen in Saudi-Arabië geïntroduceerd. We zijn erg benieuwd hoe dit ras het gaat doen. En geven jullie dan ook nog een soort teeltadvies op dat ras in het Midden-Oosten of is het alleen het introduceren? Als de introductie goed is en hij wordt zeg maar voor commercieel gemaakt, dan geven we uiteraard ook teeltips, hoe zo'n ras geteeld moet worden onder die omstandigheden. Ja, dus dat doen we, dat schrijven wij ook dan. Ja. Oké, nou onwijs bedankt Ja. en succes in het Midden-Oosten. Dankjewel. Van de onbelichte naar de belichte kas. Nou, hier heb je echt een totaal ander zicht op het gewas, zeg maar. We belichten hier ook nog steeds van 12 uur 's nachts tot 4 uur 's middags. Dus omdat na 4 is het eigenlijk niet meer te betalen. Dus dat doen we, de laatste 2 uurtjes doen we niet. Ja, zoals je in de intro hebt gezien, de eerste tros is eraf. Dus het seizoen is nu echt begonnen. Wat we verder zien, op het moment geen bladrandjes, een sterke paarse kop en goed generatief. Tweede, als ene laatste, zeg maar, de Merlies. En ja, hier zien we ook nog steeds een sterke kop, een goed generatief gewas. En wat ik deze week nog wil highlighten, we kregen een vraag via internet over onze watergeefstrategie. En om dat in het kort een klein beetje uit te leggen, proberen we de intering ongeveer tussen de 70% naar 50% te laten gaan. En ook water te geven, dat we ook nog een drain creëren. Dus dat proberen we dus nu echt te focussen. Tussen 9:30 en 1 geven we water en de rest van de dag niet. Als laatste van de 3 de Grandies. En ja, zoals jullie weten de sterkste groeier van de 3. En dat zie je ook nu terug in de plant. Het is echt een forse plant zoals die erbij staat. Nog even terugkomen op het water geven. Als we kijken naar de EC die we geven is ongeveer 3,8 EC. En met het interen erbij gaat de mat soms wel eens naar 7 EC. Maar dat is puur als generatieve actie. Als laatste wat ik wilde mededelen is dat we deze week voor het eerst makrelopers hebben uitgezet. Dus ter ondersteuning van de witte vliegbestrijding. En ja, tot zover de vlog. En ik zou zeggen tot volgende week.